Superleuk dat jij kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag ga ik iets superleuks doen. Het is buiten namelijk meer dan 30 graden en dat is super warm. En daarom ga ik vandaag iets heel gaafs doen. Ik ben vanochtend met mijn zusje naar de stad geweest en wij hebben een best wel groot zwembad gehaald. Het is niet het allergrootste opblaaszwembad wat je ooit hebt gezien. Maar hij is best wel groot, in ieder geval groot genoeg om even lekker af te koelen. Wij gaan het zwembad vandaag alleen niet vullen met water, maar met iets veel koelers, namelijk met slijm. Ik heb er heel erg veel zin in en ik ben heel erg benieuwd naar het eindresultaat. Hebben jullie er ook zin in? Doe dan zeker weten een duimpje omhoog. Vergeet hieronder niet te abonneren en let's get started! Nou, zoals jullie misschien wel achter ons kunnen zien, is het zwembad al volgelopen. Dus we kunnen eigenlijk meteen aan de slag. En wat wij vandaag gaan doen is, we hebben allerlei pakjes Glibby Slime gekocht. En voor de mensen die het niet kennen, dit zijn pakjes waarin twee zakjes zitten met daarin groen poeder. Wij hebben in ieder geval de kleur groen gekozen. En wanneer je dit poeder in het water gooit, krijg je gewoon slijm in het water. Wij zijn heel erg benieuwd naar het eindresultaat en één zakje is bestemd voor één badkuip, oftewel 40 liter. En wij hebben heel veel van deze zakjes gekocht, dus daarmee gaan we vandaag het zwembad vullen. Ik ben heel erg benieuwd, jij ook? Jazeker! Dus let's go! We hebben ons omgekleed en ik heb heel veel zin in het water. En ga jij ook? Ja! Yeah. Let's go! Oké, we gaan erin. 3, 2, 1. Woe, het is heel glad! Oh my god! Oké, dit is heel glad. De bodem is echt super glad. Laten we gaan zitten. Ja, oké. Dit voelt zo gek! Roos, dit is zo spannend! Kijk! Oh my god! Kijk dan! Oké, het is zo slimy. Kijk even. En wanneer je zeg maar echt een hoopje water pakt en dan vooral veel van de bodem, heb je echt gewoon slijm in je handen. Heel gek. Super cool. Oh my god. We zitten al een tijdje in het water en het is zo cool. En het allerleukste is gewoon dat wanneer je zo doet, het water heel erg zwaar aanvoelt. En het echt heel erg slimy is. En er zitten ook echt stukken groene slijm in. Als je over de bodem gaat, heb je gewoon een heel eindje soms vol. En het is best wel moeilijk om te pakken, want het is heel glibberig. Maar het is heel erg gaaf, dus wij gaan nog even lekker genieten! We zitten al een tijdje in het zwembad en Roos moest helaas weg, omdat Roos zo meteen naar een feestje gaat. Ze moest zich even omkleden, want ze zat helemaal onder het slijm. Maar ik ben nog lekker aan het genieten, want wauw, wat is dit gaaf. Roos moest helaas weg, want Roos moest naar een feestje. Dus Roos zei even aan het douchen, omdat ze helemaal onder het slijm zat. Ik ga nog lekker genieten, maar de video is zeker weten geslaagd. Dit was weer de video en vond je me leuk? Je wil zeker weten een duimpje omhoog. Vergeet je onder ook niet te abonneren en heb je andere leuke ideeën? Laat het dan ook zeker weten achter. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei!